Hé, na een dag noeste arbeid hebben we het wel verdiend. Een goed glas wijn. We drinken gemiddeld 20 liter per persoon per jaar. Lekker uitpuffen op de bank met bijvoorbeeld een rode Australische, een witte Duitse of een Franse rosé. En als je dan groene wijn zoekt, waar moet je dan op letten? Om daarachter te komen moet je alles meerekenen. Van de druif aan de wijnrank tot aan hoe die gouden drank je glas bereikt. Is er bijvoorbeeld genoeg water op de plekken waar druiven groeien? In Argentinië, Australië en Spanje is er geen overvloed aan water. Omdat druiven toch moeten drinken, worden deze wijnvelden met kostbaar drinkwater geïrrigeerd. En daarom is wijn uit deze droge gebieden slechter voor het milieu. De productie van 1 liter Australische wijn vergt 500 liter drinkwater. Voor wijnbouw wordt veel gif gebruikt. Wijnboeren die biologische wijn maken, moeten zich aan strenge regels houden. Ze gebruiken veel minder sulfiet en bestrijdingsmiddelen dan gewone wijnboeren. En dan het vervoer. Komt de wijn in een vrachtwagen uit Europa, dan kost dat veel minder energie dan wijn van over zee. Zo zorgt wijn uit Australië, die per vrachtschip wordt vervoerd, gemiddeld voor 35% meer CO2-uitstoot. Koop dus het liefst biologische wijn uit een gebied met genoeg water, die geen oceaan heeft overgestoken. En nu denk je misschien, geef mij dan maar een biertje hoor, van om de hoek. Maar dat maakt weinig uit. Een glas wijn kost van druif tot glas ongeveer evenveel energie als een glas bier. Proost!